vind het wel en ik vind zeker dat het haast zijn. Dus ik denk, oh ja, die ik zou ook wel op kunnen komen. Maar ja, nou klink ik heel dom, maar de Beatles. Het is de wieken van de jaren 80 en wij krijgen al je producten uit de jaren 80. En ik ben 18, dus dat wordt leuk. Wacht, is dit een soort radio of zo? Ja, hij is een beetje groot. Dit ziet er sowieso dom uit. Ken je dat? Nee, wacht, nee. Wacht even, let me nog één keer. Nee, dit is dan Een band. Cassettespeler, mooi earkus erom. Een lopende man. Een walking radio. Walkman. Oh, Walkman. Oh, is dit een Walkman? Ja. Kijk. Take On Me van... Oh, fuck. Ja, de Beatles, ja dat is het net. Take On Me, toch? Take On Me. Ja, maar ik weet niet wie dat zingt. Misschien een hele grote SD-kaart of zo. Misschien films of zo hiermee kan kijken. Of iets in die richting. Vierkantplaat. Heet dit floppy? Wist je ook iets van de jaren 80? Laat het even weten in de comments.